Ron! Hey, goedemorgen! Hey, welkom! Kees, nou wat leuk dat wij welkom zijn op de Helena. Daar lichten we allebei ons zondagse pak aangetrokken. Ja, ik zie het! Hier? Als VIP, hè? Goedemorgen! Nou, top 5 comité. Zo, Captain Ron, ben je er klaar voor? De trossen zijn los, Kees. Zo, Ron weet het te vinden hoor, de toeter. En ik heb gehoord dat we straks, tante Tini, op de Oosterschelde op zoek gaan naar zeehondjes. Die schijnen daar lekker te liggen te zonnen. Dat hopen we wel. Ja. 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 Oh, nou. Hé, hey, op links, op bakboord. Zo. In de categorie deuren. Is dit wel een enorme deur? De deur in huis. Ja, een open deur. Chilse bolus. Het is niet iets wat Chico net heeft achtergemaakt. Nee. Het Chico, dat weet jij niet, hè? Nee. Nou, zoals je ziet, het is vrij krap. Het is heel krap, ja. Wow. Oh, we gaan zakken. Ze zijn weer herenigd hoor, Jut en Jul. Wow. Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Nou, een groter verschil met de vorige vlog kan je bijna niet bedenken. Achter je, Chico, achter je. Hoi. Hey Trixie, hoe is het met jou? Een dag leven als miljonair. Wie wil dat nou niet? Nou, het lijkt mij best wel leuk. Al moet ik zeggen dat ik niet echt de ambitie heb om miljonair te worden. Ik ben meer van het verzamelen van ervaringen, van belevingen, avonturen als het sparen van geld. Maar goed, het lijkt mij best wel leuk om daar toch eens een dagje aan te snuffelen. En ik hoor je denken, Kees, waar gaat dit verhaal heen? Nou, dat ga ik je vertellen. Ik ben uitgenodigd door Ron Rijkenberg. En die heeft een super deluxe jacht laten bouwen van 20 meter lang. Je weet niet wat je ziet. Ik ben er een tikje jaloers op. Maar hij heeft het gedaan om mensen een soort VIP voor een dag gevoel te laten beleven op dit schip. Nou, fantastisch natuurlijk. Personeelsfeestjes, vergaderingen, you name it. Het kan allemaal. Maar hij is nog maar net van de werf afgerold. Dus ik vind het nogal een eer dat hij mij heeft uitgenodigd om deze beleving mee te maken op dit schip. VIP voor een dag. Miljonairs gevoel. Zo'n bijzondere ervaring moet je natuurlijk niet in je eentje beleven. Nee, dat moet je gewoon delen. Dus ik zat te denken, wie kan ik meenemen? Nou, nummer 1 is natuurlijk mijn pa Theo. Ja, wij hebben 1000 kilometer gevaren dit vaarseizoen. Dus hij hoort daar gewoon bij. Ik gun hem dit ook. Een keer ervaren hoe het is om te leven als, ja, als miljonair. Is ik een belletje? Nee. Zo. Oh, 1, 2. Hoppakee. En ik moest meteen denken aan mijn tante Tini. Dat is de zus van mijn moeder. Die heeft een heel pittige tijd achter de rug. Ja, mede door het verlies van ook haar zus. Zij is 79. Heeft altijd een heel basic leven gehad. Zeker niet ongelukkig. Maar niet ten overvloede aan luxe. Je snapt misschien wat ik bedoel. En het lijkt me heel leuk om haar ook deze ervaring mee te geven. Morgen in alle vroegte vertrekken we met de camper van mijn pa richting het Zeeuwse Middelburg. Daar waar de MV Helena op ons ligt te wachten met 4-man crew. Ja, dat gaat natuurlijk helemaal nergens over. We zijn met z'n drieën en hebben 4-man crew. Ron is de kapitein volgens mij. De rest geen idee. Ja, er zal een kok zijn, matrozen. Maar ik pak deze kans. We gaan ervan genieten. En ik gun het vooral heel erg mijn pa en mijn tante om deze ervaring mee te maken. En je zag het vast al, ik ben bij mijn pa thuis. Je ziet daar Trixie, die staat me al op te wachten. Ik ruik allerlei lekkere geurtjes uit de keuken komen. De afzuiger zit hierboven. Dus ik ga eens even kijken wat hij allemaal aan het uitvreten is. Mijn tante is er ook, gezellig. Chico, wil jij erin? Nou, daar gaan we dan. Hoppakee! Ja, dat snap ik wel. Zo lekker uit. Oh, daar komt de poes vandaan. Overal komen dieren vandaan. Ja hoor, daar is hij weer.
Ja. Papa Theo. De kok. Ik ben de kok hier in huis. Met CUCK. Ja. Je staat weer lekker te kokken. Ja, ik heb jou dus niet echt culinair doen, maar je waren in de aanbieding. Voor een hele pis. Ja. Maar oh zo lekker. Met, wat zijn het? Ja, aardappeltjes en... Ja. En bieten, rode bieten. Wat zijn dat voor dingen? Appeltjes erdoor. Zo, dat is ook 100 jaar geleden dat ik dat op heb. Ja, maar dat deed je moeder ook altijd. Ja. En dus dat heb ik nog bij me. Ik denk dat is lekker. En ik heb gevraagd bij Appie Heijn wat er lekkere appeltjes waren. Drie vrouwen hebben zich ermee bemoeid. Ja, ze zal eens nee zeggen natuurlijk. Dat doen ze natuurlijk ook. Nee, welke het beste waren bij de bieten. Oh, dat moet goed zijn. Ja. Hoe ze heten weet ik niet meer. Maar... Nee, ik onder het rivers. Nee, dat is oh, mijn tante lacht me uit. Mooi. Nou, daar is trouwens mijn tante Tini. Hallo. Overmorgen. Morgen. Mijn tante blijft even lachen om de opmerking. Ja, morgen. Gaan wij op pad. Met de camper. Met de camper, inderdaad. En met jou. En met tante Tini. En met mij. Precies. En wij gaan iets heel bijzonders doen. Ja, zo is dat. Tenminste, dat heb ik begrepen. Ja. We gaan een dag leven als een miljonair zeker of zo. Dat lijkt het een beetje op. Dat is een beetje de insteek. Ja. We gaan een bijzondere dag ervaren. Ja, vandaar dat ik nu gewoon heel Hollandse... Aan de speklappen zitten in de aanbieding. We zijn heel gewoon gebleven. Maar als wij de kans krijgen om een beetje zoiets te ervaren hoe dat is, zeggen wij geen nee. Toch? En schreeuwen we goed weer op. Daar gaan wij van genieten, maar we willen ook jou mee laten genieten. Dat is ook belangrijk, hè? Dat de kijkers dat ook kunnen meemaken. Nee, dus ook genieten. Kijk, super. Kijk, een frikandel is lekker, maar kreeft is ook lekker. Ik vind het allemaal lekker. Maar nog even, jij hebt speciaal voor deze gelegenheid, ben je helemaal losgegaan in de kledingzaak. Ik heb een jas gekocht. Bergambacht. Oh. Ik heb een jas gekocht. Oké, dan gaan we halen. Ik ga hem even halen. Speciaal. Het is toch wat, hè? Het is toch wat. Tante Tini, ja, het is... Ja. Het is, ja. Ja, maar heb jij er een beetje, ik mag jij zeggen, heb jij er een beetje zin in morgen? Want je gaat dus mee. Ik heb je uitgenodigd om mee te gaan. Om deze luxe ervaring mee te maken. Ik zei net al tegen de kijkers dat jij dat ook niet gewend bent om zo'n leven te leiden. Zeker niet. Ik vind het wel een beetje spannend. Ja. Nou, ik ook wel. Maar je moet er gewoon van genieten. Je moet het over weer... Wat? Ja. Kijk, sorry. Kijk, dat bedoel ik. Nee, ik lach niet uit... maar dit is een hele andere... Zo ken ik hem helemaal niet. Je lijkt de directeur van de ABN AMRO wel. Eén probleem, morgen is het 18 graden. Ja, nou. Is je al een jas gekocht? Ja, dan heb je het. Ik zou hem gewoon heel dag aan houden. Ja, maar mooi, serieus, maar ga je die schoenen ook... Nee. Oh, dat is heel goed. Ik een beetje mijn zonnige schoenen trekken. Ja. Kijk uit trouwens dat de speklappen niet aanbranden. Even bijhouden. Direct spetterend. Maar nou, knap toch of niet? Ik vind het, ik ben onder de indruk. Nou, mijn probleem was, ik had een colbertjasje, maar de jas die ik had, kwam de colbert er onderuit. Nee, dat kan je niet. En op zo'n schip. Op zo'n schip van 20 meter, wat miljoenen kosten, kan dat natuurlijk niet. Dat kan je niet maken dan. Nee. Ik trek er weer gauw uit en het is veel te warm. Ja, ik vind de druk wel een beetje hoog worden, want ik ben sowieso niet van de formele kleding. Het is al 100 jaar geleden dat ik een overhemd aangehad heb. Dat past niet echt bij me. Maar ik ga toch ook wel een beetje mijn best doen. Nu kan ik niet van jou onderdoen natuurlijk. Nee, dat kan je zeker niet, Kees. Dus ik heb ook nog wel een overjasje. Ik hou wel gewoon lekker mijn petje op, want dat past bij mij. Want als ik mijn petje niet op heb, heb ik het gevoel dat ik niet aan het vloggen ben. De jas was niet echt uit de aanbinding hoor. Net als ik heb net gehoord wat een jas kost. Ja, waarom? Maar goed, we doen het allemaal voor... Maar daar heb je jaren plezier van. Tuurlijk. Ik heb 2 jaar terug gekomen, moet ik eens een keer zijn jas hebben. Nooit voor gekomen. Nou, vandaag is de dag dat, dat je er ook uitkomt. Ja. Nou, we gaan er gewoon een hele bijzondere dag van maken. Morgen vertrekken wij in alle vroegte vanuit hier. Hè? Ja, en dan gaan we die kant op. We gaan om 8 uur rijden ongeveer. 8 uur rijden, noem je alle vroegte natuurlijk. Nou, voor mij is dat... Voor jou is dat een gemiddelde vlogger draait zich dan nog even 10 keer om. Ja, maar wij vinden dat niet echt vroeg. Nee. En dan heb ik gehoord, er staat van allerlei lekkers voor ons klaar in Zeeland. Maar we laten het gewoon over ons heen komen. We hebben er zin in. Ontmoen! Sorry, ik moet nog even terugkomen. Is Trixie weer staat geweest? Ja. Oh, die heeft zijn pantoffel weer gepakt. Ja, er staan er twee in de hal. Oh, ja. En ik kom terug en hier... Ja, ze heeft een pantoffelfetish. En van de week was het nog erger. Ja. Dat ze de hele verzameling, toen wij die jas gingen kopen. Ja, toen was je bij tante Tini thuis. Maar jullie kwamen thuis en toen? Hele verzameling. En
En wacht, dat ze slippers kapot gebeten. Verbeten, ja. Dus dan krijgen we, hebben we dan een claim in onze broek. Ja, ja, ja. Alweer. Ja, Trixie, ja. Met Trixie never a dull moment. Het is een leuk beest, maar ze is wel eens ondeugend, hè? Ze is ondeugend. Ja. Nou ja, dat is bij mij ook wel eens zo. Het huis door geweest en alles verzameld. Alles verzameld op één punt. Midden in de woonkamer lagen vier stuks. Oh. Ja. En daarom mag ze morgen ook niet mee. Zo is het. Ja. Ja. Nee, Trixie. Jij krijgt morgen een hele fijne oppas. Dat is beter. Chico, gaan we varen? Gaan we varen? Ja, lopen maar. Lopen maar, Chico. Goedemorgen. Chico en ik zijn er helemaal klaar voor. Het is super mistig, dus ik hoop maar dat de Helena kan uitvaren. Maar volgens mij, de berichten zijn goed. Het wordt zonnig weer vandaag, dus het is even wachten op een paar en tante Tini. Daar zijn ze! Goedemorgen. We gaan de vrouwenzwagen tegen. Ja, dat zijn jullie wel eens in de stad, hè? Dan moet je wachten. Ja, ja, maar goed, het is wel opgelost. Heel eind achteruit. Tussen die obstakels door. Oh, ik ga snel instappen, want er komen auto's aan, ja? Ja, ja. You. Zo, goedemorgen. Goedemorgen. We rijden inmiddels weer. Ja. Je bent wel de best geklede truckdriver van Nederland, ja, denk ik. Ik denk ook, hè? En met zijn partner in crime, tante Tini. Ja. Zijn jullie er een beetje klaar voor? Goedemorgen. Goedemorgen. Het is een beetje mistig. Helemaal, ja, heel mistig. Een beetje erg mistig. Een beetje erg mistig. Ja. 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 Goed, het trekt allemaal wel op volgens mij. Oeh, dat is voorspeld. Ik denk dat we mooi weer krijgen, hè? Ja, ik zeg zoiets nooit van tevoren, want dan kan het alleen maar meevallen. Maar de berichten zijn goed en we zitten in de camper. Ja. Het voelt een beetje als een schoolreisje. Ja. Hebben jullie pannenkoeken gebakken ook, of niet? En limonade. Ja. Chocomel bij ons. Ja, chocomel. En als we straks weer thuis komen, gaan we bukken. En dat doen we net of dat de ouders ons niet zien. Dat deden we altijd. Ja, onder in de bus. We hebben de kinderen daar gelaten. Wendt het al een beetje paard rijden in zo'n... Ja, ik was al wel gewend natuurlijk. Maar net ja, die micro, dus een micro. Nee, ja, met die vorige camper. Ja, dus ja. Ja. Hij rijdt als een beer, hè? Hij rijdt hartstikke goed. Dus maar net was echt, moest ik achteruit tussen die obstakels door. Dat was niet zo makkelijk. Nee. Ja. Knap, hoor. Ja, Tini vindt het knap. Ja, ik vind het knap. Chico, welkom in Zeeland. We hebben een prima reisje gehad, hè? Zeer comfortabel. Ja. En het is nu even, ja, geloof 400 meter lopen naar het schip, naar de Helene. Maar we mogen hier op het parkeerterrein van een schildersbedrijf staan. Nou, perfect. Geweldig, toch? Blokkeren we niks zo? Nou, dat wel. Maar dat schijnt niet uit te maken. Oh, maakt niet uit. Nou, prima, fijn. Ja, staat weer hartstikke mooi. Zo, wandelen we zo richting Middelburg. Wat vind je van mijn outfit, tante Tini?
Zo hebben we mij nog nooit gezien, hè? Nee, zo heb ik je nog nooit gezien. Nee. Ik vind het wel top, hoor. Ja, nou jij ook. We hebben allemaal ons best gedaan, hè? Ja, zeker weten. Ja, nou dat gebeurt ons weer. We willen net gaan lopen. Komt deze mevrouw aanrijden en zegt, wil je een lift? Wie bent u, als ik het vraag? Ik ben Bianca. Nou Bianca, jij zegt, we brengen jou wel eens eventjes bij de boot. Ja, ik denk, kom toch langs, even bij de boot afzetten. Nou, en dan, geweldig. Service. Nou, dat is helemaal top. Ja, zo, Tini, dat is nog eens een keer... Hè? Ja. Welkom in Zeeland. Ja. Nou, dan krijgen we wat Chico erbij in de auto. Ja, kom maar. Chico, kom. Ja, kijk. Hij gaat er gelijk zitten. Pa heeft nog even een klein plasje gedaan. We dachten dat we moesten lopen, maar er kwam net een mevrouw aanrijden. Oh. Die zei van, wil je meerijden? Ik geef je wel een lift. Nou, dat is heel mooi. Heel mooi. Zo hoort het, hè, bij een VIP-behandeling. Ja, dat lijkt het erop. Hallo. Bianca. Hoi. Nou, even kijken, hoor. Het kan, hoor. Ja, tuurlijk. Ja. Zo, hey, dat is nog eens VIP-vervoer, hè? Hoi. Die grote kop zit hier ervoor. Ja. Daar, oh ja. Staat hij al te wachten. Ron die kijkt mij aan, dat is familie. Nou top Bianca, dankjewel. Ja joh, dankjewel. Het was enorm end met de auto. Ron, hey, goedemorgen. Hey, welkom. Kees, nou wat leuk dat wij welkom zijn op de Helena. Waar ligt ze? Ik en mijn aanhang. Ja, we hebben allebei ons zondagse pak aangetrokken. Ja, ik zie het. Hier. Als VIP, hè? Service, hè? Hoort er allemaal bij, hè? Als je miljonair bent, hè? Het wordt gewoon opgehaald. Ja, ik kan hier wel aan wennen. Ja. Helemaal geweldig, joh. De Helena, ik zie hem daarachter liggen. Wat een prachtig schip, joh. Shiny. Ja. Splinternieuw schip. Hij is 5 weken oud nu. 5 weken oud, ja. Net van de werf afgerond. Ja, dus we gaan vandaag oefenen. Ja. Dus als het misgaat, test case. Nou, we hebben er in ieder geval top weer bij. Dus, het hoort erbij, hè? Het was, ja, het hoort erbij. Het was bij ons, was het gewoon potdicht. Zo, het zeker. Ja? Hier ook. Ik denk, het wordt helemaal niks. Het wordt gecanceld. Ron gaat bellen, het gaat niet door. Ja. Maar, helaas, al had het gestormd. Nee, ik heb er heel veel zin in. En mijn pa ook. En mijn tante ook. Mijn tante heeft zoiets ook nog nooit meegemaakt. Nee, zeker. Ze is net 23 geworden. Ja. Nog nooit meegemaakt. En mijn pa, deze plek doet me denken aan iets. Ja, dat is waar. Daar verderop, daar hebben wij toen met een vorig bootje wat ik met vrienden had, een 10,5 meter jachtje, hebben wij daar met een kapotte keerkoppeling gelegen. Hebben kruid zitten slopen bij jou, die keerkoppeling eruit zitten halen daar. Het was warm en het lukte niet. Ik zie mijn buurman Anton nog op dat bankje zitten. Ja, is inmiddels overleden, maar die reed met jou mee. Ja. En het was echt, we wilden hier achteruit, moesten volgens mij daar de haven in. Ja. En toen vloog de keerkoppeling eruit. Ja. Dat was hier, ja. Inderdaad, precies. Ja. Mooi. Nou, vandaag gaan we dat anders doen, hè? Maar hier zou geen keerkoppeling uitgaan, want het oudste schip. 5 weken. 5 weken. Zo. De verf is net droog. Oh ja, maar je hebt ook kinderziektes misschien. Wie weet. Ja, dat gaan we allemaal zien. Ja. Nee. Zo, daar zijn we dan. Daar zijn we eigenlijk. Kun je voorstellen aan de crew? En die staan al te wachten, hoor. Zo, goedemorgen. Nou, confijnscomité. Ben je ooit zo opgewacht als morgens vroeg, pa? Nee, Evelien, Rens en Sven. Nou, hartstikke leuk. Jullie gaan ons vandaag begeleiden. Sven, wat is jouw functie? Ik ga de touw losmaken. Zo, okay, nou, dat moet ook gebeuren. Ja, Sven is mijn zoon. Oké, okay, nou. Ja. En jij? Red. Ik help ook met het aanmeren en sluiten. Nou. Ja. En jij? Dina en ik ga jullie verwennen met eten en drinken. Kijk, bij jou moeten we zijn. Ja. Heel aardig. Ja. Dat gaan we doen. Chico mag ook aan boord, begrepen we. Nou, kom maar. Ga jij aan boord. Even een hand. Moet ik je even helpen? Ja. Ja, dankjewel. Top. Kom maar. En zo staan we in één keer in de salon van Ron. Van Ron salon. Nee, Ron salon. Het schip ruikt ook gewoon nieuw. Ja, dat kan niet anders. Nou, de VIP-behandeling is al begonnen hoor, Chico. Kom maar. Lekker vers Zeeuws water krijg je. Ja. Ja, toch? Zo, pa, wat vind je ervan? Nou, ik vind het schitterend. In de salon van Ron? Het is wel heel wat anders dan dat schip van jou, Kees. Nou, is dat nou, bedoel je dat nee, nou? Het heeft misschien even tijd nodig, maar over een paar jaar gaan wij misschien een nieuwe stap. Ja, dat kan nooit lang duren. Ja, Ron, dat gaat, als het in deze lijn door blijft gaan, dan, dan krijg je concurrentie. Dat denk ik. Ja.
Zo, Captain Ron, ben je er klaar voor? De trossen zijn los, Kees. Ja. Hey, wat is een beetje te reizen? Ik sta uit te storen terwijl dat jij met je afstand met je lijkt Erik van de Enjoy Life wel. Hè? Die staat er ook altijd zo bij. Maar we gaan dadelijk linksaf het kanaal op, richting Veren. Ja. Dan gaan we de sluis door. Oh, dat is leuk. Veersmeer kom je dan? Veersmeer op. En dan gaan we via de Zandkreeksluis naar de Oosterschelde. En daar gaan we zeehondjes zoeken. Zeehondjes? Ja, die liggen daar met dit weer denk ik sowieso wel. Als het een beetje mee zit dan... Of heb je weer die ingehuurd speciaal voor deze... Ik heb het opgeladen. Ja. Nou, ik vind het geweldig. Ik heb er zin in. En mijn pa en mijn tante Tini ook. Die zijn al voorop aan het kijken. Die ben ik al kwijt. Die zijn al zich aan het vergapen en al het luxe. Ik ga snel laten sturen. Ja. Zo Sven, jij bof maar met zo'n vader. Ja, dat is leuk. Hè? Ja, toch? Ja. Maar jij werkt een beetje mee in het bedrijf. Af en toe ga ik wel eens mee. Af en toe word je even ingevlogen. Ja, ik ben zelf een berg zwemmen, dus dan Ja, daar sta je dan. Een soort van Leonardo DiCaprio. Ja. Kate Winslet. Ja, het is wel... Nou, ik hoop niet dat het zo eindigt dat we gaan zien. Het is wel heel bijzonder, want we voelden geen eens dat er geen varen. Nee. Ja, maar die rol staat met een afstandsbedieningetje bij zijn buik en dat gaat allemaal vanzelf. Ja. Oh, Chico, jij moet nog wel even een zwemvestje om, hè? Oh ja. Ja, dat zou je met het gevoel krijgen dat het niet hoeft hier aan boord. Nee, ja, het gaat vanzelf. Is het niet nodig of wel? Nou, laten we het maar gewoon even doen, hè. Ja. Zo, Ron weet het te vinden hoor, de toeter. Ja, we treffen het wel met het weer, hè, want er staat bijna geen wind. Nee, dat ken je beter, joh. En ik heb gehoord dat we straks tante Tini op de Oosterschelde op zoek gaan naar zeehondjes. Echt? Die schijnen daar lekker te liggen te zonnen. Dat hopen we. Ja. Oh, ja. Nou. Hé, op links, op bakboord. Kijk. Heerlijk. Nou, dank je wel hoor. Wilt u zelf ook nog een kopje koffie? Nou, graag hoor. Heerlijk. Ja. Met geitenmelk, alsjeblieft. We komen zo meteen maar geiten. Ja. In de categorie deuren. Is dit wel een enorme deur? Met een deur in huis. Ja, een open deur. Ja, maar dat is wat anders dan mijn instrumentarium. Ja, zeker. Ron, we hebben net al aangeboden over een stukje wil varen. Ja. Maar Ron, jij wil nog langer met je schip mee. Ja. Hij is net van de werf af. Die niet zit daar. Die zit lekker voor een koffie te drinken. Dat jas gebruikt is. Ja hoor, tot het hier in de jas wordt gebracht. Dat is schitterend. Ja. Ja, je moet er gewoon van genieten. Ik vind het zo mooi, hè. Ja. Maar waar zit de kamer? Daar bovenop. Nee. Misschien. Deze camera zit achterop. Je hebt meerdere camera's, denk ik, hè? De camera voorop, dit is de camera voorop, kijk. Oh ja. Oh ja, ja, ja. Zo. Die ben je vergeten op te zetten vanmorgen, Ron. Ja, die heb ik bewust niet opgezet. Nee. Zo ijdel ben je er ook alweer. Ja, die komt uit de kast bij Gerard Heuling vandaan. Oh echt? Oh, nou, laat hem dan maar lekker liggen. Je weet niet wie er allemaal aangezeten heeft. Oh, daar staat hij in één keer, de pimp. Ja, met zijn jas aan. Wat ben jij veranderd in de afgelopen tijd? Ik heb een nieuwe jas gekocht op speciaal voor hier. Ja, dat zit al in de vlog, dat hebben ze al kunnen zien. Dat hebben ze kunnen. Daar hoef je ook niet voor te schamen. Maar je staat in één keer achter het roer. Ja, nou en heel weinig. Ik ben bij jou gewend. Ik zit de hele tijd zo. Ik was maar deze kun je gewoon. Ja, hier gaan naar huis. Ik stap zo af. Maar, ja, Ron, bedankt voor het wegvaren. Ja. Theo, ik, Tini en Chico vermaken ons wel. Ja. Nee, maar dat is wel wat, hè? Maar je hoeft zo bij de stuurbeweging te doen. Ja, maar nou, moet ik wel eerlijk zeggen, door zo'n kanaal varen is het niet allermoeilijkste. Ik heb er met een heel groot schip van de 135 meter van Wilfsdorp vandaan getekend. Over het Amsterdam-Rijnkanaal varen, dat is net zo makkelijk. Ja, joh. En zeker met dit weer. Ja, trouwens, je hebt hier zo'n Josje. Ja, Josje. Maar dat kan je ook mee sturen, of niet? Dat zijn de twee motorenhendels voor de motoren. Ja, dat is voor de motoren. Dit is eigenlijk een boekstof. Oh ja, kijk hier. Tik. Ja. Is dit jouw eerste schip? Nee, ik heb hier. Nou, schip, ik heb een. Hiervoor heb ik een sloepje gehad. Een sloepje? Ja, zoals heel Nederland heeft. Een oranje sloepje. Je hebt toevallig gisteren weggebracht. Toen dacht ik ga voor een 20 meter jacht. Ja, we hebben heel dagelijks kunnen overnachten. En op een sloepje is dat wat lastig. Ja. Nou, dat is nu wel gelukt. Dat dacht ik wel. Ja, je kan het hele Zeeman-korps uitnodigen hier. Ja. Dus toen hebben we eigenlijk een beetje aan het zoeken geweest. En op deze waar uiteindelijk zijn we bij de familie Van de Hoven terecht gekomen. Oh ja, want hij is dus gebouwd op de werf van de Hoven. Ja, in Waspik. Ja. Prachtig. Anderhalf jaar opgewacht. Ja. En het is het resultaat. Ja, mag ik weer sturen? Oh, hij is er klaar mee, zie je dat? Nee, we hebben tien zitten. Tot nu ben je maar 3 minuten en dan denkt hij, ik ben klaar. Ja, zo gaat het. Het bent wel, hè, zo, hè? Ze zit zo wel even.
in de machinekamer. De paarden zijn verdeeld over twee motoren. Ja. Met twee Volvo Pentas erin van 300 pk, twee zescilinders. Ja. Wat stond je, dat vragen mensen bij mij altijd, hoe hard kan die? Met wind mee en stroom mee hebben we 11,4 knopen gevraagd. Dus keer 1,8. Zo. Een beetje, dat is 20 km per uur. Dat is wel serieus. Ja. Maar dan ligt je verbruik ook wel wat hoger natuurlijk. Dan lust hij, dan drinkt hij ongeveer 130 liter per uur. Zo. Nou, dus hier kan je je gegevens zien van het schip. Zie je al, is je dashboard eigenlijk. Dit is het dashboard. Zo. Aantal knopen wat je van je motoren, je motoruren. Evelien is lekker bezig in de kombuis. Eigenlijk is dit de kombuis, hè dan? Dit is de kombuis, ja. Ja. En Zulse bolus. Het is niet iets wat Chico net heeft achtergemaakt. Nee. En Chico, dat weet jij niet, hè? Nee. Oh, heerlijk. Een Zeeuwse specialiteit. Ja. Ja. Lekker toch? Chico wordt ook verwend. Ook fit voor een dag, hè? Yeah. Goedemorgen. Goedemorgen, we zitten op het kanaal, we willen graag naar het Vismeer. Ja, dat komt goed. De kleine sluis loopt gelijk mooi. Dankjewel. We kunnen gelijk de kleine sluis. Nou, hier een grote en een kleine sluis. Ik zie één kano voor ons en verder is het die nemen we wel mee. Nee, het is wel heerlijk, lekker rustig, joh. Je ziet hoe druk het afgelopen vaarseizoen was. Ja, dat was hier aanslag. Ja. Maar nu daar heb je twee sluizen. Ja. En voor de beroepsboeps. Aan de rechtskant voor de beroepsvaart. Ja. En links voor de pleziervaart. En die pakken wij nu? Van de... Wij pakken de pleziervaart. Ja. En dan zul je zien dat we links en rechts maar een klein stukje over hebben. Dus dat wordt even spannend. Dat wordt spannend. En daar hou ik van. En daar houden de kijkers ook van. Ja, we gaan proberen om er schadeloos doorheen te komen. Ja. Zonder schade. Ja. En je ziet het, mensen achter ons hebben niks door. Die zitten aan de Zeeuwse bolus, maken zich niet zorgen. Ja. Geen zorg over zo'n stukje er al niet in de sluit vast. Het is heel bijzonder, maar daar smeer je boter overheen. Oh? Ik heb ze al meer. Er zaten nog geen calorieën op, zou ik zeggen. Nee. Oh, maar dit is toch heerlijk. Roomboter op een Zeeuwse bolus. Ja. Heb ik ook nog Ik heb dat nog nooit gezien. Nee, ik ook niet. Nee, hè? Ik heb ze al meer gezien. Ga ik eens even navragen bij Evelien of dat een traditie is hier in Zeeland. Ja. Evelien? Laten we maar wachten. Is dat een traditie in Zeeland dat je zeg maar roomboter op de Zeeuwse bolus doet? Ja? De meeste Zeeuwen. Zijn dat? Oh, nou, ik heb dat nog nooit gezien. Het is een Zeeuwse bolus, maar eigenlijk komt dat van de Portugese Joden. De Joden die uit Portugal kwamen, die hebben dat geïntroduceerd hier. En de Zeeuwen hebben het omgedoopt tot de Zeeuwse bolus. Oh, zijn we gewoon een betere jatwerk? Ja, eigenlijk wel. Ja, dat is heel goed. Als er te weinig suiker op zit, moet je even vragen. Nou, wat suiker erop. Ja, oh, het is wel heerlijk zo'n bonus. Ja, zoals je ziet, het is vrij krap. Het is heel krap, ja. Wow. Hebben we nog niks geraakt? Nog niet. Nee, nog niks, nee. Nee, dat gaat helemaal goed komen. Nee. Maar het is wel toch redelijk smal, moet ik zeggen. Krap, ja. Het ken net, zeggen ze dan, hè? Ik vind het wel relaxed. Ik hoef eigenlijk gewoon niks te doen. Daar ben ik helemaal niet gewend. Normaal gesproken sta ik met het zweet in mijn bil na. Maar nu staat Ron dat beneden lekker te doen. Nee, maar hij heeft serieus alles onder controle. Ik vind het knap, een schip van 20 meter. In dit krappe sluisje. Het is genieten, mensen. Yes. Lekker hè, je hoeft helemaal niks te doen, Tini. Nee, joh. Laat die jongens maar lekker hard werken voor je. Oh, maar Maxima. Ja, nou, je ziet er ook uit als Maxima. Maxima heeft het niet zo goed hoor. Die heeft heel veel zorgen. Nee.
Ja, dat is waar. Ja, toch? Oh, we gaan zakken. Waarom wil ze dit nou? Nou, om ervoor te zorgen dat de boot niet afdraait. Ja, maar hier. Ja. Ja, anders gaat hij naar de andere kant van de sluis. Oh, okay. Dus deze jongen heeft eigenlijk een hele belangrijke taak, die Sven. Die staat te trekken tot zijn leven ervan af. Ja. Dat is voor onze veiligheid. En ook die van Chico, hè? Ja, hè? Dat moeten we niet hebben, hè, dat we afdrijven. Nee. Maar nou, kassa 3 alsjeblieft. Oh. Hey, pa, hoe vind je dat? Ja, je zit wel weer te kwekken natuurlijk. Maar je hoeft helemaal niks te doen in de sluis. Normaal gesproken sta je voor op het schip. Ja, daarom. Een beetje interessant te doen. Ik kom echt tot rust. Nu zit je een beetje de bank. Ik heb zo'n aardig stukje gezakt, hè? Oh. Ja. Oké, okay, varen. Hey, en nu liggen we dus in Veren eigenlijk, hè? We liggen nu in de sluis van Veren, dat klopt. Ja, ja, en dan gaan we straks schieten we het Veersmeer op. Het Veersmeer op. Dus laten we Veren even links liggen. En dan gaan we stuurboord uit. Ja. En dan hebben we ongeveer een anderhalf uur op het Veersmeer. En dan gaan we naar de Zandkreeksluis. En dan zijn we op de Oosterschelde. En dat is voor ons alweer heel bekend terrein. Ja, want daar hebben we heel veel jaartjes op de camping gestaan. Ja, Kortgene. En de Paardenkreek, hè? Paardenkreek. En huisgehuurd daar in die landbouwhaven. Ja. Kortgene. En dan gingen we hier het Veersmeer op. Ja. Ik heb hier zat gelegen, hier aan het steigertje bij Veren. En het kanaal uit natuurlijk. Dan moet je van Veren. Als je naar Middelburg wil varen, ja, dit kanaal. Ja, dit kanaal ga je dan uit, ja. Dan kun je naar Vlissingen. Ja, maar het is wel leuk om straks langs Kortgene. Ja. Maar dit is eigenlijk de tweede keer dat je echt met een groep vaart. Ik heb ook met meerdere groepen gevaren, maar echt commercieel gezien. Ja. We hebben veel geoefend, hoor. We hebben, Nee, ik zie het, want je doet het al heel. Ja, ik zou het doen. Als kapitein ben ik geweest varen met de loods. Oké. Nou, je hebt je er echt in verdiept. Ja, ik wil gewoon weten wat er speelt. Hè. Je hebt groot gelijk, want je ziet heel veel mensen op het water die dat niet hebben gedaan. Nou, je gebruikt nu je boegschroef en je hekschroef, denk ik. Boegschroef, ja. Dus dan kan je gewoon echt zo. Ik ben daar vierkant opzij. Om voor het gat neerleggen. Ja. Oh, dat is ook nog wel een wens voor mij, voor de VWN 02. En dat hebben we. Ja, het is wel gewoon makkelijk. Ja, plak je een paar stickers op, joh. Dan kun je de VWN 04. Ik vind het een goede deal, hoor. Palen gaan met dit schip naar Berlijn volgend jaar. Oh ja. Ja, toch? Ja, ik ga wel mee. Evelien, ga jij ook mee? Tuurlijk ga ik mee. Okay. Iedereen is ook mee. Ja, ik word heel gezellig. Ja, zeker, ja. Behalve dit. Behalve de verrekijker. Zag die oude doos daar? Die oude doos? Of, de verrekijker. Tas. Ja. Tas, zo heet dat. Ja, de verrekijker. Ja, en toen ze zeggen, ja, maar die is van mijn vader geweest. Ik heb deze geërfd van hem. Ja. Het is een erfstuk hier. Hij leeft nog, maar hij zegt, voordat alles verdeeld is, hier heb je hem vast. Ja. Hij is geen schipper. Nee, hij is geen schipper. Nee, maar hij heeft de vogeltjes mee zitten kijken. Oh. Ja. Zegt hij. Ja. Dat weet je natuurlijk nooit, hè? Misschien weer naar de buurt. Misschien was het de buurt komen. Ik zou ook zeggen dat ik vogeltjes ging kijken. Dat heb ik pas geleden ook bij de Rijn de Rechter gezien. Dan gebeurt dat ook, hoor. Ja, ja. Ja, die heb ik zelf gefilmd. Ja, ja, die zat stiekem naar de buurt te kijken. Ja, wel kijken. Ja, ja, dat doe ik dus ook daarnaast, hè. En waarom de MV Helena? De naam van het schip, dat komt vast ergens vandaan. De MV staat voor motorvezel, dat is motorschip. Ja, dat is dat was, waar, dat was makkelijk. Ja. En Helena is naar mijn moeder. Dus mooi. Mijn moeder werd vijf jaar geleden heel erg ziek. Ja, oké. En heel agressief voor. En dat hebben ze al verteld, joh, dat ze herstellen. De eerste keer kunnen we het behandelen en dan prima. Maar het komt terug. Zo. Dus twee jaar geleden kwam het echt terug. Het was helemaal uitgezaaid en eigenlijk alle hoop was voorbij natuurlijk. En op dat moment was ik met het schip bezig en moest ik de naam geven. Dus ja, die keuze was niet zo moeilijk. Nee. Maar wonder wel heeft ze mee kunnen doen met een studie in Erasmus. Ja. En, dus Helena leeft nog. Nou, ze is helemaal hersteld, ze is helemaal schoon.
En ze heeft zelfs de doop kunnen doen van dit schip. Ja, het is heftig, want nou ja, zoals ik weet, mijn moeder heeft de andere zijde naast zich, maar het is gewoon een rotziekte, maar ik, ja, het is een leuk prijsje, ja, het is gewoon zo. Maar een bijzonder verhaal, absoluut. Maar dat is de vraag. Ja. Dit was de vlog weer voor deze week. Volgende week zie je het vervolg van onze vaartrip op de MV Helena. Ja, en we worden volledig in de watten gelegd. We krijgen een culinair hoogstandje volgeschoteld. We krijgen vis waarvan we het bestaan niet eens wisten. En als slagroom op de taart spotten we zeehondjes van zo dichtbij. Nou, dat was echt hartstikke tof. Dat moet je dus even zien. En vraag ik meteen even aan Ron wat het nou kost om dit schip voor een dagje af te huren, inclusief crew. Nou, dat wil je ook vast wel even weten. En er zit nog een bijzondere kortingsactie aan vast, als je mijn naam noemt. Dus zeker kijken. Like deze video eventjes en abonneer gratis op mijn kanaal als je dat nog niet had gedaan. Dan zeg ik zoals altijd, bedankt voor het kijken. En heel graag tot de volgende bestemming. Hoi!